Nou ja, ik heb best wel getwijfeld in eerste instantie. Want toen die al me vroeg, was een half jaar geleden. En toen had ik eigenlijk geen idee of het nu nog een leven zou zijn. En of ik me goed genoeg zou voelen. En ik deed het ook wel een beetje omdat ik voor mijn zonen. Omdat ik hoop, ik ben met een soort herinneringskist voor de jongens bezig. En ik hoop dat zij mij ook herinneren als meer dan die zieke moeder. Jullie mogen daar trouwens mee zien. En zo zagen de zonen dat er honderden vrienden, bestuurders en vooral politiemensen naar het Parkstad Limburg Theater kwamen om te horen en vooral te zien hoe het gaat met Ingrid Schäfer, de eerste vrouwelijke politiechef van de eenheid Limburg, die in 2023 haar functie moest neerleggen toen ze ongeneeslijk ziek bleek. Ja, naar omstandigheden gaat het nu goed, maar eigenlijk ben ik opgegeven. Hè? Dus ik leef al langer dan de bedoeling was, in ieder geval dan gedacht was. Dus dat is eigenlijk best lastig, want je bereidt je voor om snel dood te gaan, zeg maar. De euthanasie en je familie bereidt je erop voor en dan leef je door. Hè? Hoe doe je dat? Maar dat gaat eigenlijk best goed. En hoe dat gaat en ging, tekende Dianne Slijpenheerle met haar gitaar. In het levensverhaal van Ingrid Schäfer-Poels was er één markante datum die vertaling kreeg in een nummer van U2. 4 april 2018 werd ik geïnstalleerd als politiechef in Limburg. En ik mocht daar toen een speech geven. En 4 april is ook de dag dat Martin Luther King vermoord is in 1968. En U2 heeft daar een prachtig nummer van gemaakt, In the Name of Love. En tijdens mijn installatie als politiechef dacht ik, daar ga ik het over hebben. Want dat nummer gaat ook over gelijkheid, over vrijheid, geen discriminatie, inclusie. Eigenlijk allemaal waarden waar ik als politiechef voor wilde staan. Dus dat kwam heel erg mooi uit. Dus ik heb dat nummer in mijn installatiespeech gebruikt. En toen ik 1,5 jaar geleden afscheid moest nemen vanwege mijn ziekte als politiechef, heb ik het weer gebruikt. En nou, ze cirkelen nog wel mooi rond. Maar dit is een project en ook een kans waarin wij kunnen laten zien dat het niet alleen om straf gaat, maar ook om zorg wat ons betreft. Als sectorhoofd van het district Parkstad promoveerde Schäfer in 2018 naar de positie van politiechef van de eenheid Limburg. Een historisch moment, voor het eerst dat een vrouw de Limburgse politie aanvoerde. Ik ben wie ik ben. Ik vind het wel belangrijk om een voorbeeldrol te vervullen. En in die zin ben ik dus wel heel trots om de eerste vrouwelijke politiechef te zijn. Omdat ik ben ook moeder. Het is ook zoeken naar balans werk-thuis. Ik wil ook het voorbeeld naar andere vrouwen wel zijn. Het kan, maar we moeten goed voor elkaar zorgen. Een uitzonderlijk moment voor een vreemde eend in de politiebijt. Want als student rechten en medewerker van de gemeente brak Schäfer als zij-instromer door dat glazen plafond. Er waren genoeg momenten dat ik had kunnen struikelen, vertelde Schäfer in het theater. Maar ik voelde altijd heel veel steun van de politiemensen zelf. En de massale aanwezigheid van haar oud-collega's bevestigde die analyse. Nu ik hier zit, denk ik, het was zo'n groot cadeau. En het heeft mij heel veel energie gegeven ook. Dus ik ben blij dat ik het gedaan heb. Goedemiddag. U kijkt naar een extra uitzending van het LE-nieuws in verband met een doorbraak in het onderzoek naar de dood van Nicky Verstappen. Een bijzonder welkom aan de familie Verstappen. Fijn dat u er bent. Ik sta hier met gepaste trots. Emotioneel moment in theater was het moment dat er gesproken werd over Nicky Verstappen. En dat Ingrid Schäfer kon aankondigen dat er een verdachte gevonden was. Nicky Verstappen was een zaak. Hoor je dat? Nog steeds. Heerlijk. Nou, ik zou toch ook wel heel erg blij zijn met een veroordeling. Want dat zou echt een pluim op ons rechtssysteem zijn. En dat zou ook een signaal aan anderen zijn. Met dit soort zaken kom je niet weg in Nederland. Het zijn emoties die ze deelde met haar collega's. Net als de pijn en de shock rond de diagnose van borstkanker. Ook daarover was ze heel open naar haar korps. Zoals jullie wellicht al gehoord hebben, heb ik 2 weken geleden definitieve diagnose gekregen. Dat is borstkanker, verschillende tumoren in mijn rechterborst, verschillende lymfeklieren in mijn oksel die besmet zijn.
De behandeling sloeg aan en Schaefer werd ook genezen verklaard. Vol energie werkte ze aan een nieuwe start. Ja, ik heb hier best wel diep gezeten. Maar ik heb hier ook mijn momenten gehad. Dus dat ik echt dacht, jeetje, ik kan weer gewoon 35 keer die halters omhoog krijgen. Of ik mag boksen. Ik heb ook mogen boksen op een gegeven moment. Ja, want er zit ook wel een soort boosheid zit er nog wel in. En die kan je ook eens even lekker eruit gooien. Dus het is ja, van alles wat. Samen met Inge Godhelp leidde Schaefer daarna het korps voor het eerst 2 vrouwen aan het roer. Maar niet veel later kwam het bericht dat de ziekte was teruggekeerd en dat genezing niet meer mogelijk was. Tuurlijk, ik heb veel pijn en ik heb uitzaaiingen in mijn botten en in mijn lever en weet ik wat allemaal. Maar juist door dankbaar te zijn dat ik er nu nog ben en op goede dagen te genieten van wat ik heb, en dat is mijn gezin met name. En onze bankrekening slinkt van alle leuke vakanties die we doen na een goede uitslag en weet ik wat allemaal. Maar ja, dat maakt deze periode ook eigenlijk wel heel bijzonder. Maar ja, iedere verkoudheid kan fataal zijn eigenlijk. En het is de kunst om niet te veel naar dat zwaard van Damocles te kijken. En dat lukt eigenlijk best aardig. In deze hele periode was haar oudere zus haar steun en toeverlaat. En in muzikale noten klonk dat zo. En zo waren er veel momenten van emotie en dankbaarheid, maar ook van plezier. Want Ingrid Schaefer bleek als gezonde, mollige baby de bijnaam Napoleon te hebben gekregen van haar vader. 2 decennia later gebruikte ze die geuzennaam bij de oprichting van een eigen studentenvereniging. Die nog steeds bestaat, Bonaparte. En ze hebben een eigen liedje. En als je haar zo ziet, heb je niet het idee dat hier een dame staat die ongeneeslijk ziek is. Onwerkelijk voelde het aan voor iedereen op woensdagavond. Maar dat respect, die waardering en vooral de liefde over en weer waren te horen in het laatste lied van de avond. Allemaal samen, op verzoek van Ingrid, geniet van het leven. Weten dat je niet meer zo lang hebt, hè, maakt je ook heel bewust van wat je wel nog hebt. En dan is het genieten van iedere dag. Ik heb goede dagen en dan lukt het wat minder. Of slechte dagen en dan lukt het wat minder. Maar op de goede dagen is het toch wel dubbel op genieten van het leren. En ik gun dat eigenlijk iedereen. En ik hoop ook dat veel mensen dat zullen doen.